Het is vrijdag 14 februari, de dag dat. In Nederland het volume bij popconcerten naar onderen gaat. En dat de vogelwacht van Grauw het lephuisziekje afschaffen wil. En met Berben van den Berg zorgen wij in Piet nou al naar de succesvolste winterspelen eer. Deze prachtige Valentijnsdag. Welkom bij Bient. We hebben het doen over Wenningen, sport en vanzelfs de leefde. Want beide helpen ze mensen om haar levensleven op te peppen. Maar hoe zwaar het een therapeuten echtpaar er zelfs voor dat de prik in de kolen bloedt? Dan mag je met elkaar omgaan. Dwar je het om te gaan met elkaar. Dwar je het in die oor te zeggen van, goh, ik heb iets oors nodig in een relatie. Of ik ben daar om groeien. Of ik wil andere dingen die we er nou in hebben. Het is het grootste offensief in de geschiedenis van de provincie om de wenningmerk weer op gang te brengen. Maar kwartingsacties en subsidies willen de consument lekker maken om een hoes te kepen. De actie zet morgen uiteen en doel is om in een maandentijd 300 wenningen te verkepen. Aan tafel debuteerde Hans Konst, voorzitter Albrecht Kok van de Frieske Makeldersvereniging en wenningmerkzaakkundige Jan Bruin. Welkom heren. Op deze dag vlak voordat het offensief begint. Ja, dat klinkt zo bombastisch vanzelfs. Maar Kok, jou hebben er al eens zijn, als dit net slaagt, dan slaagt het niet meer. Dan weet ik niet meer wat wel de manier is om de wenningmerken los te krijgen. Want dit is, dit kan zo'n boostje aan op uw Frieske wenningmerken. Ik leer er heilig in. Pak er nog eens één ingrediënt uit waarvan jou zei ze daarom gaat dit los. Nou, we hebben de onderkant van de merken, hè, de wenningen 7 tot Orleton, de goedkopere wenningen. Als we die verkeepje kennen, dan kunnen die mensen terugstromen naar een duurdere wenning. En ze krijgen daarbij nog een stukje subsidie van de provincie, vanuit nu al gelden, het aanvalsplan van de provincie, woningmarkt. En dat kan hun over de streep loeken om toch die investeringen in te doen in die wenning. Ja, oké. Ik ken ook geen hoes. Ik ben bij H&M in en ik vind er niks van eigenlijk. Ik ben 23 en ik heb het geld op spaarrekening. Maar ik heb maar €150.000 lenen. Ja. Dan ben ik de prooi van je aanval. Ja, absoluut. Ja, absoluut. Hoe werkt het dan? Nou, dan ga je morgen naar het open huis. Hè. Er zijn duizenden huizen die morgen opengesteld om te beginnen. Vervolgens ga je naar het gemeentehuis daar. Dan kun je die informatie krijgen over de subsidiemogelijkheden. Zit er enkel glas in? Is er isoleerd? Zit er een ACV-zettel in? Er zijn er alle mogelijkheden om in die wenning te investeren. En vervolgens, als die wenning dan gekocht wordt, dan krijg je een stukje subsidie van de provincie. Ja, dit is een mogel van het yield, Konst. Jou hebben we de kraken. Wat smiet het mij op als ik een goedkeper, hoeskeper en ik begin te verbouwen? Wat heb ik daarom? Ik denk dat morgen maar 2 acties alleen nog al iets van zo'n een heel €1000 bij die budget optellen kist. Omdat ik keep in hoes. Ja. Ik wil er een keuken in hebben van €10.000. Ja, die keuken. Nee. Als het in het huis investeren kiest in dwarsemmers, in zaken die een energiezuiniger huis opleveren, dan. Ja, dat wil ik helemaal net. Ik wil een keuken erin van en dan wil ik wat geld hebben. Dat lijkt me een hele goede zaak, maar ik denk dat die subsidies net zo bedoeld zijn. Okay. Ik ga naar jou toe, de heer Bruin. Dit bij maatregels wordt nou een soort geld in stutsen om die wenningmerken op te peppen. Van wenningen rond €150.000, 2 ton. Is dit een goede maatregel, vind je ook? Ja, hij is altijd te verdedigen door te wijzen op wat er voor de mensen beschikbaar komt. En dat is voor iedereen welkom. Alleen vraag ik me af of het tweede doel wat de provincie zich stelt, doorstroming, of dat ook hiermee bereikt kan worden. Doorstroming, lees eens uit, hoe zit dat? Doorstroming wil zeggen, je bent in een huis waarmee je gestart bent en vervolgens ga je naar een duurdere categorie. En die uit die duurdere categorie, die doet hetzelfde. Die gaat naar een nog eens duurdere categorie, vandaar doorstroming. Maar de maatregel zoals die er nu ligt, zal tot gevolg hebben dat starters gesubsidieerd worden en doorstromers afhankelijk zullen zijn van de bewegingen van niet-starters. Dus de mensen die dus nou al een hoes hebben die tussen €150.000 en 2 ton die het te keep zetten, die krijgen niks. Die zijn daarvan uitgesloten. Ja, althans, nu is de bovengrens 150.000. Ik zou geen bovengrens hebben gesteld. Ik zou hebben gezegd, ik laat het aan een ieder toekomen die de maatregelen neemt waarvoor de subsidie beschikbaar is, ongeacht de prijs. Ja, wij zijn van het zorgen dat echt die onderkant van de wenningmerken, als die losmakest, dat is dan echt doorstroming krijgt. Want die mensen, en natuurlijk, je kan een heleboel dingen bedenken, maar als die starterswenning, die goedkopere wenning verkocht wordt, dan stroomt, dat is een verkoper, dat wordt een koper.
koper van die wenning van 2 ton of 2,50. Op termijn. Nee, maar in die notie wenning als we niks doen, dan blijven ze gewoon zitten. Als we een wenning verkeep je voor de ton, zeg maar, dan keep je ze een wenning van 2 ton of 2,50, zeg het maar, wat ze betalen kennen. Door die doorstroming krijg je beweging in die wenningmerken. Maar waarom net het plafond? Waarom net voor de top? Ik bedoel, want ik begreep uit jouw verhaal, wat je ons verteld hebt, vooral in dat hegere segment, daar kunnen de mensen net van hun huis ook komen. Waarom dus net in het hegere segment? Het grootst. Ja. In het duurdere segment is de stagnatie het groot. Om de gedachte te bepalen, in de eerste 1,5 maand van dit jaar zijn er tot en met €150.000 240 woningen in Friesland verkocht. Dat laat volgens mij zien dat je ook zonder subsidie dat deel zichzelf ziet bedruipen. Daarboven lopen die aantallen scherp terug tot ze uiteindelijk in de categorieën 300.000, 500.000 en nog hoger bijna op nul staan. En voor wat betreft de doorstroming, ik heb gehoord van een van de wat grotere makelaars in Friesland die daar onderzoek naar heeft gedaan, dat 25% van de mensen die een woning verkopen zijn doorstromers in Friesland. Een aanzienlijk aantal gaat niet meer kopen en een nog aanzienlijk aantal gaat buiten Friesland wonen. 25% gaat doorstromen. Ik denk dat je daarvan had kunnen zeggen, die wil ik beter en ook royaler subsidiëren dan dat het nu aan de onderkant gebeurt. Want die onderkant blijkt uit de cijfers over de eerste 1,5 maand, die redt zich goed. Oké. Nou ja, uiteindelijk toch wel tevreden, maar het Uiteraard. kan beter en daar zul je hem in vierde gaan. Ik wil nou even naar een voorbeeld af van mensen die hier dus maar zitten. Dat ben David de Yildo, ze wonen in Oudekeer. Dat is bij nou, moet ik dat zeggen, de Frieske Marden. Wie altijd een gast van ons leert, het nou de Frieske Marden. En ze willen haar huis heel graag verkepen. Het zit al 4 jaar hier te keep, maar op nota wil dat maar net slagje. Van de weekend hebben ze dus zelfs nog in balk onder het vleien in West van morgen van die iepen. Hoe ze tochten of zo, hoe dat ik maar niet. Want ja, dan doen ze dus mooi en het mat nou kleer komen. We groeien eruit. Het huis is eigenlijk te liet, nou voor ons. We hebben samen onze dochter. En David heeft nog een dochter van 4 uit de vorige relatie. Die is hier om het weekend en dan sliepen de beide famkes bij elkaar op de kamer. En ja, voor de toekomst zullen we dat graag oors willen. En ik hoop ooit nog eens een broertje of zusje voor haar te krijgen. En dat is in dit huis eigenlijk net mogelijk. Was dat ik, hè? Maar hij is het op jou hier te keer. Ja. Maar je hebt er nooit een bad gewoon. Nee. Als ik het verkeep voor de prijs die het nou kost, het 100.000, dan ging ik voor zo'n beetje een goede 25.000 euro het scheep in. Een enorm probleem is het net, maar het wordt wel steeds meer een probleem. Wat is het? Heidenskip. Het is een beetje lezen daar. Zinnen zakken in de fluizen hier achter huis. Ja, prachtig. Ja, goed, er is misschien een soort jeugd hier in Oudekeer die misschien ook nooit een keer de huis uit willen. Dus ja, de richting Pielke dan ik maar een beetje op. Ja. Ja. Die moet ik maar opbrengen kunnen en wollen vanzelf. Ja, dat je wel net zo vol hier. Nee, ja, dat is het. De banken die ben ik net zo heel happig. Ja, het heeft er met de mooiste dat de mensen inderdaad net alle keer een vers contract hebben op heden inderdaad. Dus ja, dan, en dat blikje wel nodig te hebben, maar je weer een hypotheek hebben. Ja. Het zit allemaal niet mee. Nee, dat klopt. Dat het echt weer dichter bij Jereveen stien hier, dan hier het mij al wel bloeien gaan. Jawel. Dan hier gewoon zo inderdaad een verbouwen de keten en ja, mooi is er wat van. Maar dat vind ik gewoon zonde om er hier nog geld in te steken. Nee, dat ook niet. De sneeuwt de bomen om 8 uur zit je maar de pronk kom je voor. Ja, het zien je bank. hoe hem dan inderdaad, maar het is van zien te draaien. Maar ja, en dan maar ouwaatje, als er mee in gebouw komen. De koffie zit klaar. Die is dit klaar, ja. En misschien nog wel een cake. Ja, dat is allemaal handig. Hè? We zeggen hier al iemand niet pak, maar het gaat om deze mensen vanzelfs. Wat is de komst nou dat deze mensen het huis verkocht krijgen? Ik Met weet deze regeling? Ik weet het net, maar ik weet wel dat wat hij krijgt zei, dit huis moet wat dan opknapt worden.
En de dingen die wij nou juist morgen specifiek in wat lucht opzetten willen, dat gaat om zo'n huiskaper en er dan in investeren. En hij zei, ik doe dat net, want als het tegen de Heerenveen staat hier, dan hiek ik het van mezelf wel dienen. Maar de keper, die moet naar zijn huisje en zeggen van, wat ken ik hier voor meisje? En wat voor types ben dat, Kok? Weet je hem nou op rug zie? De type keper? Alle type kapers, maar voornamelijk natuurlijk in het startsegment heeft natuurlijk net alleen nog de jonge meesten en heeft ik natuurlijk meesten die gewoon voor het eerst ben een capeje. Hè. Dat is op zich een hele brede doelgroep, maar wel in de goed kaperklasse, ja. Hè, dat is dus mooie doelgroep, hè, om toch die trosstroming te krijgen. Maar wat ik even benadrukken wil, daar zit ik nog wat meer op vast. Hè. Als we straks die wenning verkeepje en we kennen dat met een stukje subsidie dwaan, dan komt de ondernemer om dat bijkeukentje te bouwen en de installateur om de cv-cellen te plaatsen, de dubbel glas erin. En dat brengt ik weer gelegen niet bij mij. Hè. Dat moeten we net vergeten, want dat is het doel van deze actie. Burgertje van Friesland, daar komt het om. Maar dat wordt van de morgen duidelijk zijn terugkomst van 300 wenningen, moet er verkocht worden. Ja. Had dat nou net helpen? Ja. Ja, nou ja, dan weet ik net wat Weet je wat dan echt nog echt steeds net. Maar ja, we moeten gewoon positief blijven. Er is zo'n energie bij meesken om dit tot een succes te maken. En ik geloof er heilig in dat dit een succes weer kan. Oké. Nou, deze man heeft een pong met geld, goed te vreun houden. Joop bleef kritisch, volg je het? Kritisch op het ene onderdeel. Hè. De doorstroming zal er minder mee gediend zijn dan een ogenschijnlijk zal lijken. Maar dat de actie gaat slagen, ik durf de voorspelling aan dat ruim binnen een maand op bereikt zal zijn. Oké. Nou, heren, hartelijk voor de komst. En succes morgen. Graag, bedankt. Okay. Ja, het is Valentijnsdag en daarom zorgen we deze hele week al naar de leefde. En nou, Freed, zorgen we waarom op die hele week. Want wat moet je nou doen om je relatie goed te houden? Dat weer de centrale vraag. Nou, jong de eindevaluatie Richard Kraftjak en Danieke Rijtsema van Nijbeets. Als therapeuten jouwen ze tegere relatietherapie, maar ze ben ik ook getrouwd. Hoe houd je het dan goed? Je bent al 20 jaar bij elkaar? Ja, iets meer nog. Ja, 21 jaar. Ja. Ja, Richard is wel de ware voor mij. Ja, en net omdat het altijd zo geweldig en leuk is, maar meer omdat ik het idee heb van, goh, bij hem kijk ik mezelf wezen. En wat, mag ik mezelf wezen? En dat daagt me echt ontzettend goed. Ik denk wel dat ware liefde bestaat. Ja. Wanneer mensen ook al echt leven, dan kiezen ze zowel zichzelf, horen van zichzelf, als echt van de oren. Ik denk dat het met meerdere mensen kan. Ja, het zou een heel gek verhaal wezen als het net zo weer. Dan is het de kans dat we het af en toe aannemen dat het inderdaad ware liefde is. Dan zou het heel moeilijk te vinden wezen. Een week lang had ik op Ziek nooit antwoord op de vraag: bestaat het? Voor eeuwig en altijd bij een en dezelfde persoon blijven. Oftewel, bestaat ware liefde? Nou, de conclusie. Liefde kun je net betiid genoeg maar beginnen. Ik het hele tijd aan. Ja? Ik durf het gewoon naar de zee zien. Een huwelijk is samen sletten op man die te doen. Dan trouw ik hem, ja? Misschien kom je weer een oortje die dan de ware liefde is. Ik geloof wel dat er iets van ware liefde bestaat, maar dat kan ik wijzen dat het misschien eerst maar één heeft die het aan letter net meer die ware liefde is. 34% van de huwelijken eindigt in een skiering. Als reden wordt vaak gebrek aan aandacht en liefde neemt. Dus Het eten sieren, even tafelen, windje erbij en dan even lekker kletsen de hele jongen. Net voor de buis hingen zoals het rode weekend, maar... De vrouw neemt in 80% van de gevallen het besluit om bij elkaar te zijn. Alleen nog als je Riemer van der Velde jitte, kun je vooral je verrooien. Van uw mama kant had ik geleerd dat lulbloemen had je zijn. Dus, dat had me jou geleerd. Ik zei, daar mag ik gauw mee ophouden. De kans op skieding is in het 5e huwelijksjaar het grust. En als je dat voorbij bent, is het zaak om ik om de ein van mijn kostwaardig in te blowen. Du bent er altijd. Nou zo. Om me te helpen. Wat is ze uw therapeuten? Bij uw ware liefde denk ik wel, had ik te maken met persoonlijke groei. En groeien als stijl. Het vertrouwen in elkaar en soms ik het vertrouwen net. Ja, dat is ook wel voor. Ja,
Dus ik was voetje. En dat ik het vertrouwen erin ha dat het net erg is. Dat het soms even er net is. Ik denk dat een relatie zaagt van elkaar hou. Is een golfbeweging. Dan mag je met elkaar omgaan. Dwar je het om te gaan met elkaar. Dwar je het in die oor te zeggen van, goh, ik heb iets oors nodig in een relatie. Of ik ben daar om groeien. Of ik wil oren dingen die we er nou in hebben. Als die echt omgeeft om het te jaren wezen, om een relatie. En die is die belangrijk. En dat zijn bij die partner of bij die band. En dan komt erachter van, ja, daar wil ik eens nog op mijn sterrenbed een tevreden gevoel over hebben. En dan zoek ik zitten maar eens te vergeten. En daar heb ik die zelf net in sparen. Dat is misschien de tip die ik heb. Oftewel, een relatie is niet klaar. Je moet er altijd een werkje blijven. En vervucht je willen. Als we hun nieuw ophouden, dan... Wat? Toen ze mij de liefde. Ja, dat het dan net goed komt met al die leefdeskoppels in Friesland, dan weet ik het er meer. Miranda heeft in ieder geval haar best in. Shinky Knecht, die benauwd is voor de jury. Of Sven Kramer, die het net sliepen koe voor zijn 5 kilometer. En Margot Boer, die het aanrekent met haar eeuwige vierde plak. Het binnen de Olympische Spelen van het brein. Berber van den Berg die roept het hier als koften in bient. Sport is volle meer als alleen nog een sterk lief. En deze spelen binnen het bewijs net haar. Ja, welkom Berber. Wat een heerlijke team wezen vandaag net. Ja, we hebben constant Radio 1 oortjes in. En we zetten zelfs trainingen af en toe 10 minuten stil om het schaatsen te kijken. En ja, de hele wereld staat eigenlijk in het teken van Sochi. Ja, maar ik doelde eigenlijk, dat vertelst altijd een focus, mentaal. Dat fysieke, dat komt wel goed. Maar als dat maar goed zit. En dat hebben we nog volgens mij een heel seizoen. Ja, nou, het is natuurlijk niet nieuw. Het is alleen dat we er nu meer mee bezig zijn. Het is meer onderdeel geworden van een trainingspakket. Van slapen, voeding, mentaal, fysiek, technisch, tactisch. Dat is allemaal meer aan het samenkomen. Dus we zijn er nu veel meer mee bezig. Dus valt het ons ook veel meer op. Ja, en daar wil ik beelden van maken. En daar hebben wij even een rietje van maken. Van die mooie concentratie. Het eindigt mooi. Een man die krijgt nog een paar klappen op de kop. Ja. Wat just als deze beelden just? Oh, voel je niet kriebelen? Ja, nee, ik kan net zo heel dicht bij die man zelf komen. Ik snap wel dat ze concentratie nodig binnen. Ja, wat je hier ziet is de ultieme voorbereiding die ze natuurlijk wel vaker doen. Alleen nou moet het. 1 keer in de 4 jaar moet je. Het is niet meer een kwestie van willen. Wereldkampioen kan wel vaker in de 4 jaar. Maar nee, Olympisch kampioen kan maar 1 keer in de 4 jaar. Dus nu sta je op scherp. Nu heb je slapeloze nachten. Je bent er helemaal klaar voor. Je springt als het ware al uit je vel. En dan nog schaatsen. Dan nog skiën. Ja, en zelfs de Grutte Koning, Sven Kramer. Daar heb ik even fragmentje van. Want die wie hoe griezelig gespannen. Ja. En dan zei hij dit. Heb ik je dan net horen zeggen van niet slapen, niet slapen? Ja, ik was zo gefocust op de rit. En ja, nog niet eens dat ik onwijs zenuwachtig was of zo. Maar ik was zo opgebrand om gewoon dit goed te doen. En ja, echt fantastisch. Ik zat net voor de rit in de kleedkamer. Toen zei ik tegen mijn begeleiding, nou, ik zeg, als Bert nou straks aan mij vraagt, hoe voel je? Dan zeg ik voel me diep en diep ongelukkig. Maar zo voel je gewoon voor die wedstrijd. En je kan niet meer terug en je moet gewoon. En dat is achteraf wel weer het mooiste. Maar op zo'n momenten zijn het niet de leukste momenten. Ja, de Grutte Sven Kramer. Laten we even naar het Grutte geheel zeggen. Want hij wint altijd alles. Ja. Waarom viel hij hem zo? Nou ja, dat heeft hij ook nodig om te kunnen presteren. Als hij nou voor de camera zou staan van, nou jongens, top geslapen, ben er klaar voor, doet me eigenlijk niks. Nou, dan is hij dus zo niet in zijn concentratie dat er waarschijnlijk nog wel een paar misslagen tussen zitten. Dus het moeilijke van sporten eigenlijk is dat je altijd spanning nodig hebt om extra scherp en extra gemotiveerd te zijn. Maar ja, op een Olympische Spelen komt dat nog een tandje hoger. En daarmee omgegaan, nou, dat zijn die momenten van tevoren, die doemscenario's die vlak voor die wedstrijden... Is dat het ongelukkige? Ja,
Ja, want je bent er zo klaar voor dat je eigenlijk al gewoon wil beginnen, maar je moet nog 2 dagen wachten. Of je moet nog een nacht slapen. En eigenlijk wil je al. En het enige wat dan vaak gebeurt is die negatieve gedachten. Ja, oh, wat nou als het misgaat? Wat nou als het niet lukt? Nou ja, voor Sven misschien wat nou als ik weer de verkeerde baan pak? Oh ja, vreselijk. Daar hebben we het niet meer over. Maar dat zijn natuurlijk gedachten die komen binnen. En het is de vraag wat je daarmee doet. Voor Groothuis bijvoorbeeld ook. Die viel op de 500 meter. En die presteert het dan wel om de 1000 meter zo scherp te zijn dat hij daar dus niet meer aan denkt. Maar als je nou zijn hulp bent, of zijn trainer, hoe zoest je hem dat dan hoe dat derde punt? Gewoon laten praten. Laat al die doemscenario's maar eruit, weet je. Dat maak je dus dwan. Dus midden in de nacht kan je hem 3 uur bellen van hey Berber. Nou, het hoort erbij. Ja, het hoort er gewoon bij. Dus dat wetende geeft eigenlijk al wel rust. En die slaap heb je op dat moment echt niet meer nodig, hoor. Want je staat zo op scherp. Of je want dat vreeg ik me. Ik nog hoe kan Sven Kramer zou presteren zonder sliep? Nou ja, besef jij als je voor zo'n Olympische Spelen staat, als je aan de start staat en dat startschot gaat, hoeveel adrenaline je dan in je lijf hebt? Nou, daar hoef je niet zoveel slaap voor te hebben dan op dat moment. En Sven heeft natuurlijk zoveel kracht in zich, dat staat gewoon op scherp. Okay, en dat gebeurt eigenlijk nog een keer, want nou zeggen ze, de spanning is raar. Nou ja, is dat zo? Kijk, je ziet ook, hij maakt de keuze van ik rij de 1500 meter niet. Hij zegt ik ben er klaar voor. 10 kilometer, kom maar op. Dus prima, toch? Ja, nou nog in de goede baan blijven, dan is alles klaar. Even naar het orenfenomeen. Hij maakt hem nog fenomeen maken qua sporter. Hè, want hij is fenomeen in wat hij doet, Shinky Knecht. Ja. Dat ging helemaal verkeerd. Na zijn grote incident. En hij helpt dan vervolgens net op een redelijk makkelijke afstand. Doet hij niks. Ja. Hoe heeft dat dan, Sjoerd? Nou ja, het was voor mij... ik zat wel even met open mond te kijken. Want ik had eigenlijk niet zo door. En ik denk de rest van Nederland ook niet hoeveel dat hem heeft gedaan. Want als je dus aan de start staat van zo'n race... en je hebt dan nog in je hoofd van... nou, ik moet niks verkeerd doen... want de jury zal een extra kijken naar mij... en ik zal, als ik een foutje maak, nou, dan kost het me de kop. Dan ben je gewoon eigenlijk met je gedachten... en met je aandacht niet bij die race. Dan ben je alleen maar bezig met wat nou als... Ja, dat is echt verschrikkelijk. Want daar train je dan 4 jaar voor. En dan besef dan... Ja, en dan zit hij daar bij Roelof de Vries, maar ze beteut het kopje. En nou, dat zit er zuid. Roelof de psycholoog, ja. Toen wel een bepaalde druk op. Hè. Ik weet gewoon alles wat ik doorhield. Ik werd onder een vergrootglas gegooid. Hè. Net ten opzichte van de pers, maar gewoon meer ten opzichte van de jury en al dat soort dingen natuurlijk. Maar dat gebeurt met je vingers. En dat ziet me gewoon een soort in de holle. Zit hij dat heeg? Nou, het zit me niet heeg, maar ja, je neemt het wel mij en ik weet gewoon, ik hoef maar iets te doen. Of ik hoef maar niet in conflict te komen met z'n geen dat ik zeg wat ik dingen heb. Wat merk je dat dan? Ja, dat weet ik niet, maar dat denk ik gewoon. En ik moet dat waarschijnlijk net denken, maar ik denk het wel constant. En dat bij de eerste rit vooral vrij duidelijk dat ik gewoon heel voorzichtig ben. En gaat Nederland naar de finale op de Olympische Spelen. Ik heb hier wat knapper in, denk ik. Ja, en gewoon dingen wat er gebeuren moest en verder niks. Ik zei echt al toen er het eerst op stapte. Ik denk, dit is al een stuk beter dan 1500 meter. Ja, zelfs die maat die shut dat dan, hè? Kennelijk onder hoe hij zijn voet beweegt of zo. En dat zie je gewoon aan alles. Twijfel, dat zie je in je, niet alleen in je kop, hoe je ogen staan, maar ook in je lijf. Alle bewegingen die je maakt, die zien er gewoon niet overtuigend uit. Maar hoe kan het nou dat die Nederlanders zo goed binnen op een moment suprem? Nou ja, wat je bij de schaatsers ziet, is dat die natuurlijk al 4 jaar lang niet meer aan oefenwedstrijden doen. Niet meer aan testwedstrijden doen. Want elke wedstrijd is gewoon een moment voor oorlog. Je moet daar winnen. Want de concurrentie in Nederland is zo hoog dat ze elkaar eigenlijk ook opjagen naar een maximaal niveau. Het woord oefenwedstrijden, dat doen we in onze trainingsprogramma sowieso niet meer. Elke wedstrijd is een moment om jezelf te verbeteren. Dus dat is wel een van de dingen. En dat geven de coaches ook aan. Van ja, oefenwedstrijden bestaan niet meer. Elke wedstrijd moet het gebeuren. Nou, en dan krijg je dus ook dat je dat niveau meeneemt in de loop der jaren. Ja, we krijgen nog een geweldig weekend, nog een geweldige weekend. Dan moet je eventjes versissen. Hoeveel medailles pakken we nog? Gouden dan even. Alleen. Ik denk nog wel een stuk of 5. 4 keer goud? Ja. Oké, stilt het bon. Hey, bedankt. Een hele noffelijke Valentijn nog trouwens. Oh ja, jij ook, hè? Gebeurt er nog wat? Nee, ik ben eigenlijk anti-Valentijn. Oh, oké. Mooi. Ja, nou, dit weekend. Ik wens je een heel mooi weekend. En ja, voor Aans nog een hele liefdevolle joen.